Hey, waar zit je heen? Hey, waar is je? Hey, waar zit je heen? In uw zaan 140 Volvo. Daar wordt nooit maar in zo'n slieden. Daar haast maar zo'n wandje in baan. Nou steen ik er wat bij beziden. Toes is vol, hij van gebroek niet verstaan. Vaardij bleef ik altijd aan het verbouwen. Ik word me zo een ongeluk. Ik bleef maar aan het heen en weer sjouwen. Ging geen kant uit en ik had het brandrood. Hey, waar is je heen? Hey, waar is je? Maar ik daar nooit de kamer herinneren. Zonder is aan 140 Volvo. Ikea stiert bij huis op een zolder. Ik had de marktkauf in de bijkeuken zet. Ik krijg last van mijn head en mijn schouder. Die woont in heel wat aan, maar ik net. Du bist bekend bij alle meubelgiganten. Tja, daar is zij weer in haar stationcar. Efter het stuur zat tussen potten en planten. Bist op het dik in een groot gevaar. Hey, waar is je heen? Hey, waar is je? Ik ha alweer een bouwvergunning in China. Dus ja, waarom mijn mooie Volvo? Mijn zoon 140 Volvo. Ik wil waarom mijn mooie Volvo.